Goedemorgen, welkom iedereen. Blij dat jullie hier zijn vanmorgen. Wij hebben vandaag mensen uitgenodigd bij ons om een kookworkshop te geven en om te vertellen over hun boek die dat ze geschreven hebben. Dit is Rushan, Ikram. En we gaan er een toffe ochtend van maken en hopelijk veel bijleren over de Koerdische keuken. Maar ik denk dat jullie meer kunnen vertellen over jullie boek. Dus ik ga het woord doorgeven. Ik zal aan 2 minuten geven. Hè? Ja. Niet te ja, goedendag, goede zondag. Ik ben Ikram en zij is Rushan. Zij is ook oké, ik niet. Maar ik ga ook een beetje informatie geven. De kookboek, hoe is gemaakt, waarom? Ik ben in België sinds 1997. En toen sprak ik Nederlands en moest kunnen werken. En ze heeft gedacht, ik ga iets leren met niet de andere draaien. Ze heeft geprobeerd ook leren via telefoon, via bellen, vertaling, dat te doen. En dan is het bij in de familie, bij de vrienden, altijd zei ik, lekker, lekker, lekker. En na zoveel jaren ervaren, we hebben gedacht, moest je eten gemaakt, eten en lekker. En waarom ook nogthans, ik ben ook muzikant, muziek doen, zeker met mijn activiteiten. En soms voor solidariteit, de avond wordt geborreld, zij heeft gekookt. Die vond lekker. Mensen die nog niet kennen, nog de eerste keer, ze komen gewoon eten en ze vonden lekker. En daarom hebben we gezegd, kijk, kom weer gewoon een kookboek maken. Uw ervaring. Dan is via onze vrienden Marseille uit Heren een kennis gemaakt met een andere vrienden. Zoals in het boek hier is Ria van der Velde, geholpen door de taal. We spreken Nederlands, maar was de taal niet genoeg voor het boek te schrijven. Ze heeft gecorrigeerd, een betere taal, correct, en laptop, PC-werk om een veel af te geven. Dus 1 jaar werken, alle recepten, 84 recepten, die zijn allemaal typisch traditionele, die zijn van haar moeder en oma ervaren. Ziet u het boekje. En de kookboek is 1 jaar over het werk en allemaal in de praktijk gekookt en dan foto nemen en alles geschreven. En we wisten niet, het gaat succes krijgen, waar we dit vonden met 10 nu een paar zijn over, waar we net gevraagd ook, we hebben hier, als jullie na eten, ik zeg dat, jullie blokkeer kanaal. En dank u voor uw aanwezigheid en dank u voor ook onze sleutel, is dan nu nog goed in. Het smaakt met uw blok, we zijn in de derde, dus nu is het 2e keer dat we zijn gekomen. Dat was de eerste keer ook gepresenteerd in de beurs, in augustus was het. En de deur heeft aan mevrouw Anne geopend en Nele nu vandaag aanwezig met ons. En bedankt voor jullie en voor het Lazarama om samen lekker leren en eten. Dank u.